Bij audionabewerking krijgen we nog regelmatig te maken met problemen in spraak- en dialoogopname. En hoewel er een hoop mogelijkheden en trucs zijn, is het lang niet altijd mogelijk om die problemen op te lossen. Het is natuurlijk beter om de opname meteen goed te doen. Daarom volgen hier 10 heel eenvoudige, maar zeer waardevolle tips voor het maken van goede spraakopname. Het maken van een goede geluidsopname begint natuurlijk bij de bron, de microfoon. Het is heel belangrijk om de juiste microfoon te gebruiken. Als het om een interview gaat, is bijvoorbeeld een eenvoudige handmicrofoon wel voldoende. Beter nog is het om een clip of een reverb-microfoon te gebruiken. Deze bevindt zich op een constante afstand van de mond en de sprekers hebben hun handen vrij. Mogen er geen microfoons in beeld komen, gebruik dan een hengel met een goede richtmicrofoon of lavalier microfoons die onder de kleding kunnen worden verborgen. Probeer het gebruik van cameramicrofoons te voorkomen. Deze klinken meestal niet zo goed, pakken heel veel omgevingsgeluid op en het geluid van de cameraman terwijl hij de camera bedient is vaak goed te horen. Zorg ervoor dat de microfoon zich op de juiste plaats ten opzichte van de spreker of sprekers bevindt. Als hij te ver weg staat, klinkt het veel te ruimtelijk. En als hij te dichtbij staat, klinkt het weer onnatuurlijk. Let goed op dat er geen bijgeluiden kunnen ontstaan doordat er kleding of sieraden tegen een microfoon aankomen. Gebruik een plopkap, een windscherm of een korf om ploppen en windruis te voorkomen. En let goed op dat er geen gebonk kan ontstaan bij het vasthouden van een hengel of het stoten tegen een statief. Controleer voor de opname goed of alles werkt en storingsvrij is. Is er misschien een kapotte kabel die kraakt of stoort? Is er ruis of brom te horen? En als je zenders gebruikt, controleer dan natuurlijk goed of de batterijen vol zijn en of de zenders ook daadwerkelijk aanstaan. En of het signaal van de zender helemaal schoon is. En let ook goed op dat er daadwerkelijk audio wordt opgenomen. Er is niks vervelender dan wanneer je audio opneemt en denkt dat er alles op staat. Let tijdens het opnemen goed op de meters. En luister mee op een koptelefoon naar het opgenomen signaal. Zorg ervoor dat het signaal op het juiste niveau wordt opgenomen. Als het signaal te zacht wordt opgenomen, moet het later in de nabewerking worden opgekrikt met alle gevolgen van dien. Als het signaal te hard wordt opgenomen, zal het oversturen en kraken. En dat is in de nabewerking in de meeste gevallen niet meer te repareren. Neem het audio altijd op in de hoogst mogelijke kwaliteit. In de meeste gevallen zal dit een WAV-bestand zijn op 48 kHz, 16-bit of liever nog 24-bit en als het kan op 96 kHz. Probeer het gebruik van mp3-bestanden te vermijden. Hoewel het in eerste instantie misschien wel goed klinkt, is het toch altijd van mindere kwaliteit. En zeker als het bestand later nog geconverteerd moet gaan worden, zal het altijd ten koste gaan van de kwaliteit. Luister goed of er geen storende achtergrondgeluiden te horen zijn. Zorg ervoor dat er nooit een radio of muziek op de achtergrond te horen is. Deze zijn meestal niet weg te filteren uit de opnames. En in de montage zul je merken dat bij elke knip die je maakt de muziek verspringt. Zoals je zojuist kon horen. Uit dus die muziek. En luister ook goed of je misschien een zoemende airco hoort of een zoemend aggregaat op de achtergrond. En of er auto's te horen zijn of bijvoorbeeld dat er net een vliegtuig overkomt. Je hoeft de opname niet per se meteen stil te leggen. Misschien was het qua acteerprestatie wel juist de perfecte take. Je kunt dan altijd nog in de nabewerking de tekst opnieuw laten inspreken. Neem zoveel mogelijk extra materiaal op. Met name dingen als achtergrondgeluid, set noise, roomtone, ambience en dat soort dingen. Deze zijn onmisbaar in de nabewerking om mooie overgangen te kunnen maken of om lelijke knippen te verhullen. En probeer ter plaatse ook zoveel mogelijk wild sound op te nemen van voorwerpen zoals deuren, lichtschakelaars, auto's, dieren, gereedschappen. Deze kunnen later in de nabewerking altijd nog heel erg van pas komen. Controleer na iedere opname of er ook daadwerkelijk audio is opgenomen. Misschien is er tijdens de opname wel iets stuk gegaan of was de geheugenkaart vol. Of was je toch vergeten om op de recordknop te drukken. Het zou niet de eerste keer zijn dat er een stukje ontbreekt wat je uiteindelijk... Het goed documenteren van alle audio-opnames is van essentieel belang om later alles terug te kunnen vinden. Soms is het namelijk nodig om het audio van één take te vervangen met het audio van een andere take. En het is dan makkelijker zoeken tussen alle bestanden. Het is lastig zoeken naar een bepaald zinnetje als alle bestanden namen hebben zoals track 3001-01 links, als je niet weet welke opname dat is. En misschien nog wel de meest belangrijke tip, onderschat nooit de waarde van goede geluidsopname.
Geluid wordt meestal als vanzelfsprekend beschouwd, maar je merkt pas hoe belangrijk het is als het er niet is of als er een probleem mee is. Een acteur of een spreker probeert altijd een verhaal of een boodschap over te dragen, maar het kan alleen maar als die goed verstaanbaar is. Zorg dus dat je dit geluid altijd goed opneemt. Ik hoop dat deze tips je daarbij kunnen helpen. En mocht je toch nog problemen hebben, of het moet even extra mooi gemaakt worden, dan kom je natuurlijk even langs bij Audiochef. Succes!